was toch een bijzonder jaar, hè? We hebben echt store momenten mogen meemaken. Ja, en die willen we super graag met jullie herbeleven. Kijken jullie mee in ons dagboek van 2017? Onze eerste eigen show. Derde cd en coole videoclips. En zelfs onze eigen film. Ja, en natuurlijk alle lachende gezichten. Oh, het was echt geweldig. Mwah. Het is toch eigenlijk echt wel een eer om K3 te zijn. Ja, ja, toch? We leren zoveel, we mogen zoveel nieuwe dingen doen steeds. En ja, dat is waar. De show was wel echt een hoogtepunt. Ja. Ja. Van het afgelopen jaar. Ja, dat was een van de hoogtepunten, vind ik wel. Ja. Wat ik ook echt wel een hoogtepunt vind, is toch wel onze eerste film. Ja. Oh, ja. De film. Oh. Ja, ik wist wel dat we met K3 ooit een film zouden gaan maken, maar zo snel dat had ik wel niet verwacht. Nee, ik ook niet. Dat was echt, dat was zoiets dat we nog nooit hadden gedaan. En ineens werden we daar dan ingesmeten van, oké, we gaan een film maken. Ja. Allee, ik heb daar nooit bij stilgestaan, maar we hebben zelfs onze kleding moest op voorhand al gekozen worden. Onze make-up moest op voorhand vastgelegd worden van hoe gaan we eruit zien, hoe gaan we ons haar doen. Ja, ik denk, van een film moet het cool zijn en hip zijn, maar ik denk dat je altijd wel moet zien dat het mooi is en dat je jezelf herkent. Maar ik denk dat ik tijdens de film blij ga zijn dat ik uren in de stoel mag zitten. Want dat verder gaat het zijn staan en nadenken en wachten. Het is toch eigenlijk heerlijk dat wij soms zo worden opgemaakt. Ja, het leukste is gewoon dat je gewoon niks moet doen en toch word je mooier. Ja, dat is waar. Die dag hebben we die dag ook niet onze jurk voor het eerst gezien? De baljurk van de film? Ja, die middag. Ja, klopt. Ja, ja. Wow. Dus als je ronddraait, dan zie je dat zo... Dan heb je zo'n regenboog. Gaan ze onder onze rok filmen. Want de nacht is jong, oma's en opa's. Het is toch eigenlijk zo cool dat er gewoon speciaal op onze maat een jurk is gemaakt. Ja. Maar er is nog wel het een en ander aan veranderd, hè? Omdat in de achtergrond en het decor van de film paste de kleur niet helemaal goed. Dus uiteindelijk, de echte versie is een blauwe jurk geworden. Ja, ik voelde mij ook wel echt een prinsesje toen we zo de eindscène deden. En we moesten zo dansen en we hadden zo'n tiara in ons haar. Ja. Oh, dat was echt zo... 20 april, de cast. Ah ja, toen hebben we zo alle acteurs die in onze film meededen ontmoet voor het allereerst. Ja. Toen hebben we samen het script doorgelezen. Script, dat is eigenlijk het verhaal. Ja, ja, met alle teksten en alle... Ja. Ja. Ik was toen veel te laat. Ja, dat weet ik. Ja, ik was toen echt heel laat. Oh, sorry dat ik te laat ben. Het is heden. Hallo, goedemorgen. Alles goed? Leuk. Ja. Echt spannend, hè? Ja. Het is wel een beetje eng. Ik ook. Ja, ik ook wel. Ik heb ook een elf meegebracht voor jullie. Mooi. Klasje. Oh, dat is echt iets voor u. Sorry, ik vind het heel gênant om te vragen, maar wat is uw naam? Elvin. Elvin. Nee, in de film, hè. Hallo. Maartje. Ik ben jou benieuwd. Ja, leuk. Ja. De actrice die directeur of directrice Vissers gaat spelen. En dat zal Nicolette van Dam zijn. Ja, natuurlijk. En de rol van Alex zal gespeeld worden door Tim Douwsma. Wow. Een klein beetje geschiedenis. Wow. Oké, dan gaan we eraan beginnen. Ja, weet je wel wat ik allemaal heb meegemaakt? Ik heb er nu al zin in, jongens. Grappig toch eigenlijk dat ik toen Sven nog helemaal niet kende. Terwijl nu, ja, die acteurs, je wordt echt een beetje familie van elkaar. Ja. Je kent elkaar echt heel goed, omdat je zoveel uren samen speelt en tips krijgt van elkaar. En... Ja, en ik weet nog, die dag was Tim er niet. En ik vond het toen heel spijtig, want ja, ik ging eindelijk de jongen zien waar ik mee ging kussen. En dan was ze er niet. Maar eigenlijk waren jullie wel een schoon koppel in de film. En jij werd te laat en hij kwam de dag. Ja. Oefenen. Ah ja, we hebben veel moeten oefenen. Omdat het een musicalfilm was, was het veel dans.
maar ook zang. En dan eigenlijk ook nog acteerlessen. Ja. En met de regisseur zit er dan altijd bij, Frederik, om ons te helpen. Want ja, hij wist hoe het verhaal eigenlijk moest worden. En dan zei hij van, oh, ik zou willen dat je dat zo doet of dat je aan dat gevoel denkt. En Bettina bijvoorbeeld, de spelcoach, die heeft ons helemaal geholpen met acteren. En die leerde ons ook een beetje om een beetje je gêne los te laten. Hè? Om dat is gewoon waar. Ja. Grapjes te maken en om gewoon te durven schreeuwen of gek te durven doen zonder dat je denkt, oh, dat is raar. En dan Axana, ja, die heeft dan eigenlijk alle dansjes gemaakt. En ja, daar hebben we ook heel veel tijd mee doorgebracht. Ja. Laatste repetitiedag. De handdoeken liggen klaar. Spijtig. Ik heb gisteren nog zo'n beetje zitten oefenen. Ja? Ja. Met Jurrit. Met Jurrit. Die arme man, die moet echt kus alles mij is alsof ik het eindje van doe eens. En dan die zo... Die deelleiding zo, ja, nee, zo gaat het dus niet. Ja, nee. Oh, je parel is magisch. Ja, de. Die mag iets meer, hè? Ja, de. Dat heb ik de hele tijd uitgelegd. Door Klaasje zat Elvin gevangen. Nu vliegt Klaasje in de cel. Wat heb je met Klaasje gedaan? Daar is een kleine man klootjes. Doe een kleine man klootjes. Daar is een kleine man klootjes. We hebben ook zo stijldansen, wals en een jive en zo moeten doen. Dus zo echt van die moeilijke dansen. En dan hebben we daar zo keilang op gerepeteerd. Dat was wel leuk. Ik weet trouwens, ja, ik dacht het wel, dat ik die dag voor de allereerste keer ook Muffin, het hondje van mij in de film, voor de eerste keer gezien heb. Toen. Ah, ja, ja. Ik was nog niet gewassen, Klaasje. Hij is nog echt schattig. Oh. Ik heb zelf nooit huisdieren gehad, dus ik vond dat wel spannend om zo nu mijn hond zo nauw te moeten samenwerken, omdat ik niet zo goed wist van ja, dieren die kunnen zo onverwachte dingen doen. Ja. En ik vond dat wel wat spannend. Ja. En er was ook een scène dat we moesten doen van, oh, waar is Muffin? En die zat toen zo in beeld. En op het moment dat wij vroegen, waar is Muffin, liep die voorbij. Maar ja, dat mocht helemaal niet. Dus dat was zo, waar is Muffin? Oh. Ja, dat hebben we zo vaak opnieuw moeten doen. Omdat die vond dat kei leuk, want die hoorde zijn naam. Zijn naam, dacht hij, ik kom langs. May 22, dat was de dag dat wij voor het eerst het schip gingen bekijken. Ja, klopt. Ik was wel echt onder de indruk toen. Mm-hmm. Vooral, ik was nog nooit op cruise geweest en ik wist niet dat er in Rotterdam zo'n grote, mooie boot lag. Ja. Ik had er nog nooit van gehoord van de SS Rotterdam. Oké, dames, dit wordt jullie huis voor de komende maand. En ik ga jullie gelijk meenemen naar de set. Kun je het dan een keer zien voor morgen? Oh, wow. Oh my god. Oké. Okay. Is het verkocht? Ja. Dat hadden we nog niet gezegd, dat je hoogte vrezen. Ik heb hoogte vrezen. Echt? Oei, dat wist ik nog niet. Maar ik moet er niet... Moet ik langs de kant staan? Ja. Ik denk dat het tijd is voor af te ronden en te gaan slapen. En te gaan morgen de eerste draaien. Ja, dat lijkt mij goed plan. Oh, spannend. Ja. Eerst wil de kamer nog vinden. Ja. Mijn kamer is daar niet. Hoi. Ik ga helemaal alleen. Ik ga nu nooit met een weg vinden. Oh, ik ben daar eigenlijk echt nog wel vaak verloren gelopen in die boot. Ja. Dat was echt ingewikkeld. Oh, dat was echt... Die gangen, dat was alles echt... leek op elkaar. Ja. En iedere week lagen wij ook weer in een andere kamer. Ja. Dus iedere week was je gewoon weer de weg kwijt. Het was... En we hebben ook echt een hele maand daar gewoond. Hè? Ja. Het is echt wel onze thuis geweest. 6 weken, denk ik, ja. Ja. May 23 was de eerste opnamedag. Had jij goed geslapen toen, Klaasje? Precies wel. Ik vond het wel spannend, ja. Goedemorgen. Ben je klaar voor? Ja, maar ik ben wel zenuwachtig. Ja, dat zal wel. Het zijn de 24, shot 1, take 1. Actie! Hey, Marje. Hey, Hanne. Hoe was je allereerste date? Oh, dat was echt super. Stop.
En Kat. En de draaidag voor Gadrien, voor Marcel, voor iedereen. Ik weet nog, met dat draaischijfding toen, dat dat eigenlijk de bedoeling was dat dat mijn motortje was. Dat dat dus automatisch zou gaan, maar dat uiteindelijk heel de crew echt op de grond zat te trekken en te trekken. Ja. En dat dat echt op het juiste moment dat jij met je gezicht naar daar moest gaan, dat er echt over nagedacht moest worden hoe dat die tafel moest staan en zo. De crew was echt aan het zweten die dag. Ja. Dat was echt niet normaal. En wij zaten er la la. Ja. Nee, na die dag had ik wel echt zoiets van, oké, we zijn eraan begonnen en ik zag het wel goed komen. Ja, dat had ik ook. Ja. Eerste dag, einde draaidag, toen dacht ik, wij kunnen dit.